De eerste officiële Koningsdagvlaggen wappert in top. Maar Jittemoorn waard hij heesen in de vlaggenmast in de binnenstad van Dokkum. Libby, dit is een hele noffelijke oor in de grote festiviteiten op Koningsdag. Het rint dat het sliet jaagt, het programma is benauwd klaar, dat gaan we verderop in de maand presenteren. De route is klaar, alle mogelijkheden die we hebben we ook bijzonder en bepraat en we lezen mooi op schema. Dus we hebben gewoon ontzettend wat zin in en geen grote toekomst. De stad, maar ook alle dorpen daaromheen kleuren in de aankomende periode oranje. Elsenien on de route in de stad kreeg het zelfs een Koningsdagvlaggen. Van de maker DVC is het dubbeld speciaal. We zijn heel trots dat we dit hier hebben mogen maken voor Dokkum. En dat we mee kunnen helpen aan Dokkum fantastisch aan te kleden voor Koningsdag. We zien altijd wel een tendens dat er vlak voor de Koningsdag heel veel Nederlandse vlaggen verkocht worden. En in dit geval is het speciaal dat wij de vlag hebben ook mogen maken voor het evenement. En we hopen dat heel veel mensen deze zullen gaan ophangen. Niet alleen hier rond waar de koning en koningin gaan wandelen. Maar ook gewoon door de hele stad en het liefst ook door de hele gemeente, dat overal deze mooie oranje vlag gaan zien. Zo'n 20 april is Dokkum, naast red-wit-blauw, ek oranje.